ben ik tot de conclusie gekomen dat de Hollische gedeuns, dat werkt niet. Nee, dat moet geen Hollis kallen. Die hebt er niet de stem voor. Die stem is heel leuk en trekt ook de aandacht en houdt de lui over om enthousiast te worden als ze gewoon die moedertaal spreekt. En het klinkt zo geforceerd, alsof ze jaren in het buitenland gestudeerd hebben. Als ze Hollands gaat kallen, dan is het niet meer echt. En als je nu een festival hebt, zo wie dit hè? Voor Hollanders is, ja. Dan kan ik me nog beter bij voorstellen. Maar dit is misschien wel voor alle lui, maar in de wezen is dit volkscultuur, is dit leuk en ouderwets, traditioneel. En dan hoort gewoon zitten ze kalbi. En dan was het risico maar nummer dat die vergelijking het altijd verstond. Ja. Nou, dus bij deze neem ik het risico. Voor de lui die zich afvragen waarom zitten hun stil en beweegt de achtergrond. We zitten op de luiste carousel van de Gansstede omstreken. Ja. Maar dit is een carousel. Ik zal het even proberen te laten zien. Met dat selfie stick, dat is volledig hier, hop, kijk. Kijk, dit is een carousel met banken. We staan stil. En volgens mij hebben we een platte bank. Ja. Maar we staan stil. Zakje is leeg. Precies. Dus met andere woorden, vanaf nu is... Ik ben expres uit Nieuw-Zeeland overgekomen. Ja, wie is het eigenlijk in Nieuw-Zeeland? Nee, ik ben overgekomen om dich te waarschuwen dat ze dat gewoon helemaal moest doen. Ik heb er een paar dagen vliegen voor overgegaan. Oké. En ik heb ik zelfs losgeweken in de streek van het evenement om hier even te zitten. Heel verstandig. Ik kom me waarschuwen, het is goed bedoeld, het is niet negatief. Nee. Ik waardeer het ook. Hoor je dat? Wie op die zitjes probeert te letten. Maar dat komt omdat ze me die medaille hebben opgeschikt. Toen, dat ik ging erop, toch vind ik dat ook leuk. De eerste hè? De eerste, met een allereerste, dat is handtekening van die de broer dat toen nog prins was. En nog altijd. November reed jij in de stad. Ik denk, ja, nu die vlot te vertellen, behalve misschien morgen bij de leedjes, dat weet ik niet. Maar hier is het toch zomer hè? Ja, en dan is natuurlijk het volgende punt dat zondagmiddag die Janse Baggerband komt. Ja, wist je dat dan? Dat ben ik zeker. Ja, nee, ik kom dus voor de processie. Echt? In een geur van geiligheid kan ik met wie ook. Lukt ze ook met? Nee. Ik heb wel een spankje bij me, het eerste spankje van de Rosa Sociëteit heb ik bij me uit Nieuw-Zeeland metgebracht. Van zitten er, die boete zitten wonen en toch nog een keer naar Rosa komen. Dat is zo vriendelijk geweest is om ons van de pest te bevrijden. Als Rosa niet geweest waren, waren veel niet. Wacht even, maar nu komen we op een punt dat we deze vlog toch nog interessant kunnen maken. Namelijk de oorsprong van dit feest. Het te maken met Rosa van Lima. Rosa van Lima. Er was een arm meisje van rieke ouders. Ja. En die houden het heel slecht, dus die wordt gepijzigd, geboelied, zo zou je zeggen. En ja, dat ging allemaal niet goed. En dat was de eerste, überhaupt uit Zuid-Amerika, heilige vrouw, en in dit geval vrouw die door de katholieken in Italië, in Rome, tot heilige wordt uitgeroepen. En in Zittert worden de Dominicanen, de baas, die houden hier kloosters, die houden het onderwijs in hen, die regelden wat de jongens van smaken, meisjes van Zittert, waren niet goed te leren. En dan kwam hier de pers, en toen hadden we die bedacht, als we nu Rosa aanruipen, dat waren omdat die Dominicanen ook in Zuid-Amerika heel veel kloosters hadden. Zo de overal met de tengels. We gaan weer draaien. Dat was gelukkig. En zo hebben die toen gezegd van nou, we gaan Rosa aanroepen, als die de pers weghaalt en zit het net, dan gaan we dat regelen voor die gebelken. Geen tapje, maar wel een hekje ervoor. En ieder jaar gaan we een keer naar boven om dat te regelen en te bedanken. Nou, dat hebben we nu al wie lang gedaan, 300. Zoveel, ja. Behalve de oorlogstijd. Maar voor de rest hebben we niet gebeurd. Dat ieder jaar gedaan. En dat is een van de zo'n dingen van zitten. Dat weer, als we dat ene willen bedanken, dat we dat ook niet doen. Ieder jaar opnieuw. Ik ben er volgend jaar ook weer. Doe ook? Nou, dat kan ik niet garanderen. Gims met vastelavondblad. Dat kan ik niet garanderen. Een immigratie of zoiets. Ik woon aan de andere kant van de wereld gevallen. En het kost een beetje tijd, maar ook geld. Ja, dat is zo. Ik kan niet eerder weg. Ja, nog even los van de jetlag. Ja, daar heb ik natuurlijk. De weer ook in die processie werkt dan wel goed. Dat
zou deze cellen 7 afsluiten. Heilige Rosa, bid voor ons. Heilige Rosa. Oh je.